niet alles te zijn als uit die te zijn. Wieder. Het is plus waar je fan alleen hebt. Ik had dat nooit denken wat gaat daar. En ik zie dankbaar dat die bij de zondagschool en deze richting ons leiden dat. We gaan dat allemaal voorbereid. Het is plus een wonder. We hebben wel aan aanschaffen, en met aanschaffen. En dat is de zin die hij ons allemaal brengt. Ik mocht vandaag niet met de eigenschappen, de attributen die ons wieder maken, sondern met Gemeinde Christi. En door den blijdschap van Rijk Gottes, Jeff plus nog später. En ik mocht ook je metnemen. En je was een bredere bladje, dat zegt, als plus een ene punt. Maar te laatst op een punt komen dat je op God let had. Dat we het aan vrede kunnen verstaan wat hij met Gemeinde verhaft. En dat ik wijze dat wieder. Ik mocht met je een tijd lezen te aanvang. Epheser kapitel 1, vers 3 en 4. Gemeinde Christi. Gemeinde Gottes. Je hebt veel beelden. Je wil nog aan je zijn. Veel beelden van gemeente. Epheser 1, 3, eigentlich de tweede helft van vers 3 en 4. Paulus schrijft daar, hij heeft ons gezien. En wou, dan zegt hij met iedereen, de einzige overzetting zei, met allem geestlichen Sehen, en hemelswelten, en Christus, andere zei, durch Christus, oder met Christus, und dat is de Sehen, die Gott ons gegeven heeft, schrijft Paulus. In vers 4 zegt hij, waar hij ons ook uitgewählt heeft, verre grondlegging van de wereld, dat we heilig en velerluis, ver am zijn zielen en leven. Dat is de plan Gottes, dat hij ons al nagedacht heeft en hij wil dat u erbij bent, hij wil dat ik erbij zie. En dat viert ons ook wel dat treden dat wat we meer al gehad hebben, God heeft een plan met ons. Wens wat leven we, of wens wat zijn we daar, God heeft ons gemaakt. En hij heeft een plan. En hij heeft dat al verder gepland, dat we zullen deel zijn van hem. Plus wie mensen, wie entscheiden, of we willen deel zijn of niet. Ja, eentje van ons zei ja, eentje zei nee. En ik kan een etappe van nee, het is plus impressionant waar je een aanwijs aan het kennen. Krijg bij de beroeping wat we al van aan de zondag geleerd, we veel mal wie nee zijn. En ik dacht, dat is wel weer plus sehr wel eens. Dus het plus komt dan. Geen idee. En ik dacht, na 2 jaar, weer al veel erntes voorbij. 2 jaar wien ernte vervuld. Ik zei, nou, niet uit. En God geeft niet op. En zo neemt hij ons allemaal nannen en zijn gemeente. En hij heeft ons gezien. Alle die Joden, die zijn aan diesem zijn en de hemelse wereld bij Christus en aan Christus en met Christus voor God. Dat is ons zijn. En niet dat wat we zelfs metbrengen, wat we zelfs leisten, sondern die zijn als aan Christus. Dus wie had dat afgezegd? Wie had ons God afgewaand? En nu hebben we thuis zeggen, wenn Jesus dat alle betoelt, nu zijn we aan Christus, nu zijn met allem zijn verzekerd, die loonde is klaar, en dat is dat schijnen. En wanneer we aan beelden denken van gemeente, dan mocht je bloß een paar namen, omdat we, wanneer we nog een beeld brokken worden, wat ik vandaag brokken wil, dat is maar een smalle streep, daar een gedanke, wat ons kan helpen, gemeente een klein beetje beter verstaan. Want de Bijbel redt van een bu, gemeente is een bu, wat je buurt. We willen zeggen, het is een buur steht. En iedereen die wat met buur te doen heeft, die weet wat op een buur steht uitzet. Want dat nog niet fertig is. En zo is dat in de gemeente ook. We zijn nog niet fertig. God is met ons niet fertig. Hij buurt. En wie hebben ons als levende steinen aanburen laten, wie hebben als levende goven door met buren. Dan redt hij van Charpa. Die zien gemeente dat is Charpa, dat Jezus is de Charpa. We zijn het lied aan die. En jeder Lied heeft zijn functie en die zijn aneinander verbonden. Dat schijnt ganz apart. De een schijnt irgendwo aan de wand en de andere heeft niks met dat te doen. Die zijn daar verbonden. En de andere is gereed van een bruid. Dat we als gemeente zijn bruid zijn. Hij wordt ons allemaal holen, hij bereidt ons ver. Wie bereidt ons ver? En dat we dan gaan
fan rein zijn, van arm rein gemaakt, van arm geheiligd. En we rein zijn wanneer hij komt. Het andere is, we zijn het fundament. We zijn dat fundament, waar hij auf den Grundstein gelegt, we bouwen op dem Fundament, we zijn dat de ganze Bühne, dan zijn we een Fläche oder een Stab, we zijn een Ackerfläche, wo dran geschafft wordt en wat Frucht bringt, we zijn een Herd, een Schoppherde oder een Kaseherd, ja, je nachdem, wo du die feilst. Ja, aber wir sind ein Herd, der Jesus als Hirte selbst führt hat. Wir sind ein Volk, wir sind eine Familie. So, es sind viele verschiedene Bilder, die Gott braucht, um uns klar zu machen, was er mit Gemeinde fährt. Dann würde man sagen, okay, dann diese Bilder alle top ist, das ist, was sehr groß ist und was sehr fein ist. Wir sind gesehen mit allem himmlischen Sehen in Christus. Und deswegen braucht man viele Bilder brauchen, dass wir irgendwie jeder Tag bitte verstehen, wat we zijn, wer we zijn. En hij mocht door daar een deel van een dit materiaal, dat ik mal voorbereid heb, dat ik met nemen. En dan wat God met gemeente allemaal wat dat verhaft. En dat is gemeente, dus ik had op dit geschreven, maar gemeente bij die Christen. De vraag is een gemeente wo zich Christen treffen? Is een gemeente een groep van mensen? Die sich hier hebben. Es ist ein Gebiet, das sich fällt mit Menschen am Sonntag. Wenn wir auf einem Ort Gemeinschaft mit Gott haben, oder du, deine Ort von Gemeinschaft mit Gott. Weil dort an die mehr Interesse mit Gott zu sein, bei Gott zu sein, oder die Gemeinde zu leben? Das ist eine wichtige Frage für mein Leben selbst gewesen und auch für viele andere. Die Ort Gemeinschaft, die ich habe, sagt man manchmal. Ich kann bloß nicht mehr der Gemeinde leben, der Janum leben, ich kann mich vergeben. Und das sind ein egoistisches mit Gott leben, aber nicht in der Richtung, was Gott mit uns fährt. Wenn wir mit einer Gemeinschaft haben, dann kommt da immer mehr Leben, wenn wir uns aufmachen, zu anderen Menschen, in Arm. Und die Frage ist, wann wir in der Gemeinschaft leben. Wir müssen die Bibel lesen, mit Gott reden, Gott am Weisheit fragen. Was das, was er verhaft an uns? Da sagen wir nur ein Jahr, das nimmt noch leider auf. Sein Ziel mit der Gemeinde ist, dass wir ein Leben leben. Das ist das erste, das hat uns gesehen. In der Gemeinde Gottes ist seine Idee, nicht unsere, sein Projekt, das ist seine Wohnung. Das ist ein Ort, das ist eine Gemeinschaft von Kraft. Und das ist Gottes Traum immer gewesen. Das wir im ersten Teil lassen. Von der Gründung der Welt, die Gemeinde, dass wir sein Traum. Und das ist sein Plan. Und das ist sein Plan und das führt hier durch. Und was China zweimal gesagt hat. Und die Natur von der Gemeinde ist einfach getauft mit dem Heiligen Geist. Er ist vom Heiligen Geist. Er ist nicht von uns. Ja. Er hat uns nicht genommen, er hat uns verändert, er hat uns weitergeboren. Und das ist Gottes ewiger Plan. Und Jesus ist der Bücher. Er ist der Bauer. Die Gemeinde ist geistlich und ewig. Und die sind seine Brüder. Und er ist das Haupt. Und er ist freundlich. Ja. Das ist ein Frau Gott. Das ist nicht ein Boss Gott. Und das hat der Jesus besiegelt. Ja. Mit einem Stempel, mit seinen Teken. Du, seine Gemeinde ist geteken, das ist meine. Und dann kann keiner mehr sagen, das ist meine. Was bloß der Heilige Geist. Das ist seine Gemeinde. Er bietet. Die Gemeinde ist auch Zeugnis für, ich sage manchmal, für Welten. Das ist für die unsichtbare Welt und auch für diese sichtbare Welt. Das ist ein Zeugnis. Und wir sind da Licht und Salz. Epheser, wie Paulus schrift, Epheser, wie der Gemeinde, oder Gott der Gemeinde Welt, die unsichtbare Welt wiesen, was er tut. Und von daher ist es so wichtig, dass wir ganz allein sind. Uns kein Mensch das. Wir uns selbst nicht mal Gott sein. Weiter, was wir tun. Wir sind ein Teken für die unsichtbare Welt. Und das hat mich mal vor vielen Jahren Mut gemacht, darüber nachzudenken, als ein Prediger mal ein Zeugnis gab. Und er sagte, Gott hat ihm eine Städte wie ein Sprecher. Und er soll da predigen. Und dann ist er da hingegangen und da ist kein Mensch bei dem Sprecher. Und Gott sagt, predigen. Dann sagt er, predige ich doch. Stell mir eine Einheit und predige im Sprecher. Kein Mensch. Nach ein Ohren, kein Mensch. Nach ein Ohren, kein Mensch. Met de tijd komen mensen top van de jeen,
hier dat Wort, en nog längere Zeit treffen Menschen Entscheidungen für Gott, en noch Jahre trefft er mal eine Früh, dann sagt sie, ich soll da bitte, als du die erste Predigt brauchst. Und ich habe mich dann beziert. Und ich konnte dort nicht friedlich leben, wenn es meine Familie. Und ich war sehr krank. Und dann, was er dann vertelt wird, er sagt, wenn ich predigt, und wenn du predigst, und wenn wir das Wort Gottes verdelen, dat geht aan de loft naar. Dabei ist Jester hier dort, Satan hier dort, und das Wort Gottes ist lebendig, und das wird immer mehr erschaffen, als du sein kannst. Auch eine ansichtbare Welt. Dat heeft mij uitgemaakt, niet meer aan mensen te chatten. Er komen veel, er komen weinig. Bij mij is dat veel om een tijd geweest. Dat waar niet sehr veel komen, lohnt sich dat nog. Ja, hadden we dat abschuwen, wenn ze komen niet veel. En dat heeft mij aan herinnerd. Of de ene oder twee kwam, of je dat interesseert oder niet. Predigen. Het wordt Gottes wieder, want wens Gott wat je heeft heeft. Ja? En niet bloß blabberen, zoals we predigen manchmal dan niet. Reden, haben nichts gesagt. Ja? En dat van God is, wiederheben. Wenn Gott hat wird fair. Hij wil zich wijzen, daar is je Ende, eine ansichtbare Welt und eine sichtbare Welt. Das ist ein Zeugnis, die Zeugnis, und haben Mut. Den ganzen Tag, den ganzen Weg für Gott zu leben. Dann, wo du bist, wo du bist, die ansichtbare Welt sitzt op, die hier op. Und wenn du Sehen verbreitest, wenn du das Wort Gottes verbreitest, dat je hebt Sieg für die Gemeinde Gottes, für das Reich Gottes. Die Gemeinde ist versiegelt mit dem Heiligen Geist, und deswegen sage ich Gott, das ist mein Buch, das ist mein Volk, das ist meine Brut, das ist mein Tempel, und das ist meine Stelle, wo ich meine Kraft uitgedeeld habe, oder uitdeel, und das ist die Fülle Gottes. Of wie die zijn ja dan nicht, die Gemeinde ist voll von Gott, und das ist meine Wohnung. Johannes Rema, ein Evangelist, der braucht einmal an dem Satz und sagt, im Haus Gottes wohnt Gott. Wohnt Gott an die? Wohnt Gott an der Gemeinde? Wir sehen das von da bloß ein Teken von, wo Gott leidet hat. Bloß von der Sonntagsschulbad hier. Für mich ein klares Teken, er schafft. Er wird. Und sie stellt Themen taub. Er wird Menschen taub oder Gouen taub, die da kriegt nu Fehler. Weet niet wat er alles verhaft. Met die en met mij. Maar we willen aan Sachen leren. En Sachen wijzen. Dat is hoe hij schaffen dat. Dat is alles zien. Alles is zien. En wie der zien zijn. Du best zien. Hij ze zien. Hij je het aan. En hij je zegt en hij roopt af. En ik mag vandaag dat bijspel voor iemand met een reinhuis doorstellen. Manchmal sagen wir als jemand, das ist das taub. Von buiten ganz taub. Wenn wir sind taub. Und wir haben einen Plan. Und wir haben was fair. Und was da banden, das ist das sehr fern. Aber wir sind juist taub. Und wir kennen das von unserer niedlichen Geschichte sehr klar. Ja. Wir sind in buiten gaan drin. Und was wir schaffen, was wir investieren, das ist alles eine Bande. Ja. Walter Niefeld in Jitschane, der heeft dat al jaren aan mij gepredigt. Dat is die mensen, en dan toen we aankomen, die schaffen een baan. Niet dat die mensen allemaal aanloden, die dan manchmal niet moet aanloden, maar alles wat je doen wordt, wat je schaft, een baan. En dan buiten weinig. En dat is ons desafio van Rijk Gottes, van gemeente, dat we hier binnen zo arbeiden, dat het niet anders kan als er iets schil. Dat het niet anders kan als er iets dagen. Dus Jezus zegt, in de stad, je hebt einen Borschlicht, der kann sich nicht mal verstoppen. Der wird immer zu sein, wenn es das Licht. Und so kann wir als Gemeinde uns nicht verstoppen. Wenn wir uns verstoppen, Tau machen, für mich ist das alle immer ein Teken, okay, wir sind nicht mehr am Licht erfällt. Wir haben uns alles teilgedacht, es geht nicht um uns, es geht nicht mehr um Gott, es ist nicht mehr Gott sehen, es ist uns. Es ist mein. Und ich möchte das Beispiel von Doug Brücke, für Gemeinde, in Reinhuis, wo dan hoe je schaf wat dat was. En ik mocht mehrere Bilder gesammelt für Reinhäuser. Und ich denke nicht an so ein Reinhaus, wo alles Licht ist, wo alle Lichter champt sind, Lichtteintje, die Lichter Sprache reden, alles einmal Licht wollen. Ich denke mehr an diese Richtung, wo je geschafft wird. Je weiß, dass gebaut wird, am dort Peter Wasser kann, und dort Peter Wasser kann, und jene Plant Peter sich entwickeln kann. Ich denke an Vorwehr.
Reihenhäuser oder ein Reihenhaus an Gemeinde ist, das ist viel verschiedene Planten. Jeder bläst verschieden, jeder drast verschieden. Und das ist, was Gott verhaftet. Und er will Wachstum. Er will, dass Menschen wertlich sich entwickeln und Frucht tragen. Und dort braucht es Arbeit. Dass Menschen sich ansetzen, die sich auf die Neues setzen, die sich anschwingen, die teilen. Menschen, die nach Hause gehen und sagen, du hast einen Stein an der Schau. Die meisten wissen das sowieso. Ein Stein dreht. Manche haben sich das gewarnt. Dass der Schau dreht. Weil sie nicht bezahen, weil sie nicht frei waren. Und weil sie nicht schämen sich, frei zu wiesen, dass sie einen Stein an der Schau haben, dass das einmal weh tut, dass das einmal schwer tut. Und Gott seine Anleitung ist so klar, komm. Ich will die halten. Und dann sagt er Menschen an, die sich untereinander helfen. Splitter uitnemen, Steine uitnemen, Schuld erkennen, Buße doen. En dat het wassen kan. Zijn ziel is dat het wast. En dat hij zegt, hey Menschen an. Und wie eine Sonntag schaltet hier davon, er raubt für seine Ernte. Dann können wir das andere Bild nehmen von dem Weingarten. Das ist ein Schaufanleiter. Jeder, der einmal Arbeiter angestellt hat, und normaal de nächsten Tag noch frische Arbeiter zu der Feriengruppe noch der Tod, der weiß, der muss angelegt werden. Und dann schafft dann durcheinander. Und wenn das noch verschiedene Gruppen sind, dann streiten sie sich meistens auf dem Bühlstein oder auf dem Fleck. Wenn verschiedene Kulturen sind, wenn verschiedene Gemeinden sind, der hat meist für Streit. Wenn dann nicht Menschen sind, die anleiten. Und nicht Menschen sind, die diese Vision haben, Gott will ein, mit seinem Bühl, het is zijn zaak, het zijn zijn mensen, het is zijn kracht, het is zijn geest, het is zijn woord, het is zijn aanleiding, daar is mensen, met mensen, voor mensen en voor zijn naam. En ik mocht ons door met uitvaderen in Epheser kapitel 4 gaan. En wanneer je kunt opslaan, de ganze tijd, en meerdere vers, en met je tot daar gaan, Epheser kapitel 4 van vers 1. En dan maar den gedanken houden van Gemeinde. Gemeinde Gottes. Gemeinde zijn volk, zijn mensen. Du en ik, we zijn die hier haben, wanneer we jou gezegd hebben. Epheser kapitel 4 van vers 1. Dan zegt hij, ik ermahn oder ik bid nu. Ik, als de gevangene im Herrn, wandelt naar jullie beroeping. Wandelt würdig naar jullie beroeping, met deze beroepen worden zijn. Wat we daar ganz uitreidelijk am Anfang van diesem Kapitel gezegd, je zijn beroepen van God. En nu leeft ook zo, als een mens die beroepen is van God. Die ingezet is van God, die geroopt is van God, niet van mensen. Vers 2, met alle demoed en sanftmoed, oder geduld, verdrachtend, ondereinander wel en lief. Dat niet bloß een uithouden is, dat men verstoort erdragen, dat hult je uit. Je hebt hier nu niet am Stall zijn, en er is mij zeer onsympathisch, maar als je hier ook tegen mensen. Ja. Ik wil met hem niet veel doen, want dat zijn onsympathische mensen. Maar God zegt, dat je het ook tegen mensen, weil hem daar loten. Je hebt nu niet am loten, je hebt nu niet am uithouden. Sondern hij zegt, erdragen en lief. Dat de lief drijft. En dan of we ons allemaal verstaan dan niet. Dat is de gedanke, dat is aan zijn gemeente. Hij kijkt op zijn volk. En dan is het dan in vers 3, ziet ivrig dan ook, de Plattische zegt, ziet vlietig. Je hebt een eenheid van geest te bewaren, daar is dat band van een vrede. Dat er vrede is. En onze harten en ondereinander. Je hebt ook meer met het kampen, het arbeiden, het door schaffen, met lief. Want als je lief is, wie vind je niet vrede ondereinander. We zijn zo verschieden. Wat du hier gaat, als je hier gaat. En we zijn zo verschieden, want als je lief is, de vrede verschwindt. Onze feilen, onze gedanken, onze wieder, veel speelt daarmee. Onze ort van zijn, van reden, die drijft ons veel alle uit een als touw, want als je lief is.
En mag Gott dat allemaal waarschijnlijk en dat wird zijn, dat zijn Ziel. An der Gemeinde, Friede en Leib te leven. Vers 4 ist ein Charpa, ein Geest. Zoals wie ook beroepen worden zijn, zegt hij, en een hoopning van onze beroeping. Vers 5, ein Herr, ein Glaube, eine Taufe oder eine Deib, ein Gott, ein Vater, alle, oder Gott in Vater alle, oder für alle, die über alle und durch alle, en junt allen es. Das war da gesagt, der Erste. Der ist en junt, der ist en ons, das ist Gott sein, wir sind hier Gott ganz allein. Er war steven, jedem Einzelnen von junt, aber es der Gnade, nur der Mut van de Gave Christi gegeven worden. Also dat is nur een moed wat Christus heeft, niet wat we mensen hebben. Nur die moed van als ons gegeven worden, iedereen einzelnen. Vers 8, daarom heet het nu, hij is napgegaan en heeft en heeft gevangen gevierd en de mensen Gave gegeven. Hier redt hij van, hij gebruikt de Psalm 68, Psalm 68 redt van dit en deze richting. En Paulus brengt diesen Gedanken hier und sagt, Jesus ist abgefahren und hat Gefangene geführt. Hat Gefangene, de meiste gevangen genommen und hat den Menschen Gave gegeben. Und das ist die klare Aussage, dass er Gave verteilt hat. Aber das erst ein Kampf passiert. Muss meiste gefangen nehmen, vielleicht sogar Menschen frei machen, was wir persönlich sogar erleben, frei te worden van onze zin en heeft ons Gave gegeven. En dan zegt hij, en nee, dat moet plus klaar zijn, dan zegt hij, dat hij ook napgesteed, dat hij die napgesteed is, der is ook raufgekommen. We kunnen het anders zijn, zegt hij. En dat is naar de enigste delen van de eeuw. Dan de enigste steden van de eeuw. En verstaan, dat hij raufgevoeren is ook dezelfde, dat hij napgevoeren is. En alle hemels, damit hij alles erfüllen deed. Dat is een klare teken dat hij alles erfüllt, dat hij alles maakt wat hij had, wat hij wil, en hij heeft ons Gave gegeven. En daar viert hij dat aan na dat hij Gave gegeven heeft. En ik mocht hij niet zeggen erklären, dat is de nächste Gave, dat is een breite Thema. Maar hij zegt in vers 11, en hij heeft de einzige als apostel gegeven, en de andere als profeten, en de andere als evangelisten, en de andere als hoords, en de andere als leraars. De hoorden leraars taub. Wo taub? Für die Uitrusting van zijn helje, damit hij volkomen te maken dat man de volkomen maken kan, of dat hij volkomen gemaakt wordt, voor dat woord van dienst, voor de erbauung van zijn Charpa, ja, van dem Charpa Christi. Dus deze vers is, wat hij zegt, de Gave heeft hij gegeven, ten opbouwen. Dat sich de Gave sich anzetten, einer vom anderen, damit das Ganze abgebaut wird. Vers 13, wat we alle aankomen, en ze zeggen, wat we alle door handreichen, nämlich door non-komen, te de Einheit von dem Glauben und der Erkenntnis vom Sehen Gottes, te einem vollgewassenen Mann, oder ein Übersetzung sagt, te alle, dat de Fall ist ein Fall, ein ganz rieper Mann, dat we alle is tot worden. Te de moed Christus, dat is wat je meet aan Christus, zijn vallen gestalt, oder andere zeggen, dat we alle als riep worden als Christus. Dus Charpa wat we zijn aan Christus, nämlich die best ein Lied, als sie ein Lied, und hier dat nicht mehr am Metlied, ja, dat we ein Metlied zijn, sondern we zijn ein Lied. Ja. We hier ganz dazu sind, da nein gebunden. Wir sind nicht bloß Met-Drogers oder Met-Lieder, also es ist ein Club, sondern wir sind eingebunden, wir sind eingeflasht, wir sind dann eingeschmolten. Ja, der Heilige Geist hat uns dann eingenommen. In Vers 14 sagt er, wir sollen nicht mehr anmündig sein, dus wir sollen nicht, die Versammlung, jeder Einzelne von uns soll nicht mehr ein Minderjähriger sein. Ja, das ist nun ein Entwicklungsjahr. Oder wie das Beispiel nehmen von einem Teenager. Ja. Der war zu hastig, ist richtig, selbst nicht mal alle mit, ja, der ist noch nicht bereit für gewisse Sachen in dieser Welt. Und hier sagt er, wir sollen, keiner von uns soll mehr so sein, oder keine Gemeinde soll so sein, das ist sein Ziel. Und dat wir, und er sagt dann, dass wir nicht anmündig mehr sind, und haben ein Heer geschmeten worden, oder sogar haben ein Heer gedreven worden von Winden
dat van verschillende leerwinden. Dat wind van een leer, van jeder wind van een leer. Daar is wat, daar is die vervieren en een mensenschap. Dat die een mensenschap. Dat is een standje vervieren, Meilichkeit in deze wereld. We zullen niet meer aanmundig zijn, dan willen we weten wat vervierung is. We zullen weten wat verzoekingen zijn. We zullen weten hoe we ons leven gestalten in deze wereld. En hij zegt, deze vervierungen zijn zo dat Tim en daar is de last om ertoom te vieren. En dat is het ziel van God met gemeente. In 15 zegt hij, laat ons over de waarheid reden en leven en in allem naanwassen in dem gaan, die dat hebt als Christus. Uit am, uit dat van am, wat de ganze charpa tupje houden, uit dat tupje vugt. En dat is het wat het woord van dat wat aneinander tupje vugt. Dat is niet bloos tuip en tuip zijn, dat iedere staat im anderen met bij, sondern we zijn deel van charpa. En du een lied, uit een lied, nen je vlachten, nen je noemen, nen je wassen, deel van deze charpa, deel van dat. Dat is de nen je vugt, uit dat tuipje buurt. En verbonden daar is iedereen einen in je stad in dit lied, uit dat je lijntje. Daar is dat door bijgedracht wordt van jeder je lijntje, naar de moed van de werking en jeder lied. De gedanke hier is naar de kracht wat u hebt. Naar de feestje die God die heeft, de gove die heeft, dat u dat bijdraagt. En hij vaart dat ook nog meer. Dat iedereen bijdraagt naar dat wat aan je heeft is. Dan zegt hij te laatst, en zo werkt het wastum van charpa en zijn zelfsabbuwing. Dit is een gedanke die mij al veel te nodig gegeven heeft. Je hebt uitleiders die zeggen, dit bedient tot een gemeente, want die in Christus is, die was van alleen. Iedereen draagt bij en dat was van alleen. Dus dat is alles spannen. Dat is alles spannen wat er veel, die kan alleen was. En de gove, ze spreken, dat ieder mens laat zich spreken, dat iemand wordt zeggen, je ziet dat lied, laat zich spreken, laat zat aan wat hij heeft, en dat was van alleen. Natuurlijk is het God die dat was laat, natuurlijk is zijn juist, maar hij heeft dat alles gegeven. En wie wordt anders einfach gezegd, in de brug geen aanstrenging. Je hebt alles, we hebben alles, ten wassen, ten ontwikkelen. En hij dat gegeven heeft, hij heeft gove gegeven. Hij heeft ons gezien met allem geistlichen zijn am Himmel des Christus, an der himmlische Welt des Christus. Wie moet ständig immer uns erinnern, dat Gott der Herr ist, der Haupt von der Gemeinde. Oder Jesus ist das ganz klar durchgestellt, dass Jesus ist das Haupt von der Gemeinde, das ist seine Gemeinde. Sein Fall, dein Leben hier nicht mehr mein Leben hier nicht mehr mein Leben hier seine Gemeinde, sein Charpa. En wenn jeder dat aanbrengt, wat God mij gegeven heeft, dat die gegeven heeft, en wie dat aanbrengen, dan kan dat wassen, dat is zijn ziel. En dat wordt niks zijn, wat hij mij gegeven heeft, wat deze gemeente schuld, en dat wat zijn gemeente ergens verschuldigd heeft. Alles wat je geschreven hebt, is zum Abbau, is zum Entwicklung, en is zum Wachstum. En wie zullen voorbereid worden, dat we alle rijp worden. Het hier de verkarten een uitleiding, een pastor, hij had mal Gott gevraagd, krijgt we een Wachstum? En dacht dan om falsch Israël, en zegt, Gott, du hast Israël, en einem dag uit Egypten uitgevoerd. En als hij dan 40 jaar in de wüste gehouden, wat bedoelt dat? Dan zegt hij, Gott zegt hij mij, ja, raden, kan ik dan een dag uit Egypten uit. Maar Egypten uit den Rijk schreeuwen, dat deed me eeuwig 40 jaar. En dat weer een bijspel van, dat is wat er is. Ja. Je raadt worden, God vergeeft ons zo leicht. Het voedt vergeeft die schuld, mijn schuld. Het is betoeld, het is alle vergeeft. Maar die prägungen, die denkorten die we ontwikkeld hebben in ons leven, van ohne Christus, van ver Christus kennenleren, van een gemeente aankomen, het deed en deed. En dat zat de mensen aan, omdat we dooruit wassen. En dat we vrij worden. En dat we ganz vrij worden. Het zijn ziel is allemaal ganz vrij voor Christus. En dat gebruiken we mensen, zoals hij zegt, apostel,
profeten, evangelisten, herden en leraars, die heeft hij ingezet, die goede. En dat brengt er ständig mensen, die dat in je rechten leren, wens dat stij was, wat hij leren wil. Dus wie een zondagschool hielden, dat is geen wichtig als de andere. En ik gebruik veel het bijspel, je nachdem, wanneer goven dran is, dat is dan in dem moment wichtig. Dus wanneer ik nu de predigt übernommen heb, en we zeggen, nou, het is nog wichtig als de andere, kan ik weer andere. Dat is ganz falsche Tentje. Wenn es weer dran, dan is het nu wichtig. Want hier fehlt het op te stellen. En die wat je zegt, ik wil het vandaag opstellen. En dan die voets dran, die zijn de wichtigste mensen aan dit moment, wenn es dat fehlt. En zo is, wanneer je dran bent, best du wichtig. Die opgave te doen en geld te doen en die voor Christus te doen. Wenn je hast die übernommen, dan gaat hij die goede heeft en dan verder was. Maar in jereinander en met einander en zo, het is geen wichtig als de andere wens. Hij ons dat zelfs je gift heeft en hij heeft ons zelfs Ritjerat en leert ons en zegt, wie alle aan demoed leven. Je de letting, je de diensten aan de gemeente zijn zo wichtig dat die je doen worden am Heiligen Geest, am Woord Gottes, en hij wil allem verbreiden. Dus wenn es die Beitrag dienen, Bemühungen oder die Dienst, sehr wichtig. Wat immer du hast, ein Zeugnis, ergens een Abgabe, dat maakt die Ritje, dat maakt die Dünne. Wenn sie, hij wil dat met andere te doen, dat betekent dat wanneer die wat leert, wil hij dat die mensen dat ervoor. Ik had het al eenmaal gezegd, ik heb in mijn leven meermaal dat erleefd, wat God mij Sachen offenbart heeft, en gewezen heeft. En manchmal heb ik met de aangewonnen Monate, manchmal sogar even een jaar, dan heb ik gedacht, wanneer ik eenmaal dran zit te predigen te dat thema, dan wil ik dat bruggen. En dan worden de mensen gestaan hoeveel ik weet. En dan zegt God te mij, wanneer ik die wat offenbart, dat is allemaal voor die mensen. En dat is niet voor die. Voor die speciaal, en dat u kan dat abstoppelen, ergens damit aangeven. Alles wat u hast, wanneer u een zeugnis hast, wanneer God ergens wat je wissen heeft, en wanneer het zo hard is, sei dat wieder. En God schafft aan die en aan mij, om anderen te zien en anderen te leiden. Du brauchst geen prediger zijn, du brauchst geen grote opgave hebben, wat wie grote opgave aan de gemeente snaden, sondern wat ze meddelen wat God die heeft. En dat is te zeggen voor de meesten. En God heeft het zo geplant. Deswegen heeft hij mensen aangezet, hij heeft gaven verdeeld, omdat wij dem Sehen wiedergeben. Als je harmonie, zegt Paulus in dem tijd wat we lezen, leeft würdig jene beroeping. Met die beroepen worden zijn. Leeft hij. En alle demoed, en alle geduld, en leven. En dat is harpa, dat is einer, de Geest is einer, de Herr is einer, de Glaube is einer, de Taufe im Heiligen Geist is einer, dat is ein Gott en Vater, Allah en allem en voor allem, om de mensen dat zijn gemeente op te bouwen en een genoten en een leven. En hij heeft eentje aangezet voor je wassen opgaven. En wanneer die trouw zijn, dan wordt dat wassen, dan wordt zich dat ontwikkelen. Dus dat de bijspel van in deze tijd wat hij dan zegt met de 5 lettingsgaven. Ik zei dat zijn de 5 lettingsgaven, apostel, profeet, evangelisten en leraars. Dan moet hij uitgerust worden. En dat het alle opgebuurd wordt. En dat we ver komen met hem wat hij gedacht heeft. En dat is zo nodig dat we ons rein laten. En daar is het woord Gottes, dat hij voorbereidt is. Daar is die mensen wat het woord Gottes wiedergeven. Kan je rein worden, dat woord wat we thuis lezen, wanneer we de Bijbel lezen, hoe allemaal, we kunnen allemaal rein worden, als het woord Gottes werkt en schaft. En God wil ons allemaal vrij maken en vrij maken van allem wat we ons aangewand hebben. Van allem wat we nog niet luisteren laten hebben. Dat is zijn ziel, ons ver te bereiden, allemaal vrijer en allemaal vrijer te worden. En je reinhuis is een atmosfeer, dat is een gemeenschap van hoe dat wassen is. Dat is extra dat je maakt, ten wassen. Extra opgesteld, alles zo ingericht dat dat wassen is. Die mensen die daar nog niet worden en die daar arbeiden, dan wordt het ganze nog erklärt hier dat am wassen. Hier dat am ruit te brengen, het meeste wat je hebt. En dat andere dank wat dat gebruiken wel is, buiten van je reinhuis, als dat vrije zat, voor veel schade, voor veel krankheden. Het wordt extra opgebuurd omdat er schutz is. En dat alle wassen kan wat man daar planten heeft. En ik mocht dat vergelijken met je gemeente. Niet im zin van ons nu touw maken, sondern zijn gemeente. Jezus heeft zijn gemeente uitgeweeld en die met aangenomen.
dat du in einen Raum bist, in eine Gemeinschaft, wo du wassen kannst. Und das ist eine Gabe, die er dort hilft, dann kannst du wassen, kannst du entwickeln. Und sein Ziel ist immer, das will ich sagen, alle wegen, eine unsichtbare Welt und eine sichtbare Welt. Das verbreiten, was er da wassen lässt. Deswegen ist wir als Gemeinde sind uitgerust, dat alles wat we brauchen, dat naar buiten gaan dagen laten, naar buiten gaan drogen. Aber wir brauchen einen Raum, wo wir wassen können. Wir brauchen eine Gemeinschaft, wo wir wassen können. Und deswegen ist es wichtig, dass wir uns eine Gemeinde anschließen, dass wir eine Gemeinde verpflichtend abmachen, und das ist was wir. Und wenn wir das Beispiel nehmen, was ich erst nahm, Israel uit Ägypten runter, da in der Wüste. Ja, Gott für die extra der Wüste, und da ist viele Sachen, um denen zu wissen, wer sie wären. Und jetzt sagt es dort alle Versuchungen, alle Sachen, die wir in unserem Leben erleben, Schwierigkeiten. Gott will einmal uns wissen, was ihn hat. Wie reagierst du darauf? Büßt du auf mich? Kämpfst du dort mit mir durch? Oder was du erzählst? Oder beschuldigst andere Menschen? Und das Ganze ist ein Kämpfen von uns frei machen und rein machen für sie kommen. Dass wir nicht mehr anwendig sind, sondern dass wir reife Menschen waren und dahin kommen, dass wir vollreif waren, nämlich an Christus. Und so reif als Christus dort war. Und dass wir nicht anhören gewesen, dass wir nicht irgendwo sagen, ich weiß nicht, also viel, ich brauche nicht mehr das lehren, ich brauche nicht mehr das lehren. Deswegen hat er uns Jena genannt und Jena wollen lehren. Jena sind Menschen, die von anderen lehren. Das ganze Leben. Und die waren lehren, frei zu waren lehren, der ganze hart handhaben und dort rauszulassen, oder aufzuleihen, was uns noch belastet hat, oder was uns hindert, dem Dienst auszuführen, dass die Gabe, die uns gegeben hat. Und wenn du Interesse hast an Christus in der Reich, Christus in der Gemeinde, dann frag dich einmal, was ist das? Lebe ich ein Leben? Und lebe ich an dieser Offenheit, das Upsenden, für was Gott an mich schaffen kann? Und mir einmal Ripa machen kann für den Dienst, den er mir gegeben hat, oder die Gabe, die er mir gegeben hat, damit ich ein Beispiel sein kann. An seine Gemeinde, an dem Reinhaus, wo das Wasser soll, damit alles vorbereitet wird, dass der Auftrag in der Gemeinde geschrieben hat, auch wirklich ausgeführt werden kann. Wenn du nicht halbst, wird es schon anders. Wenn ich nicht halb, wird es schon anders. Wenn es der Gabe fehlt, die Gott verteilt hat. Die Gabe fehlt, an dem Reinhaus, damit die Gemeinde riepen kann für den Auftrag, den er uns gegeben hat, nämlich rücktragen alles, was er fährt. Also das Beispiel von der Sonntagsschule. Anluden. Dann redet Gott, das ist Arbeit. Das ist Arbeit. Und sein Ziel ist, dass jeder Einzelne Arbeit hat und dass er dann wassen das. Wenn wir im Reinhaus schaffen und da kranke Planten sind, dann sagen, das ist nicht schlimm. Zij riet we uit, er zijn nog genoeg. Ja. Schmieden we voort. Dat Reinhaus kann nicht produzieren. Die Krankheit wird sich verbreiten. Und Jesus hat mehrere Gleichnisse, es ist dort, ihr sagt, ihr wissen, ja, das ist aus dem Südisch, Sünde ist aus dem Südisch, Schlechtigkeit verbreitet sich. Wenn wir uns nicht ansetzen, verändert. Und mein eigenes Leben, und dann verändert am anderen. Und ich will nicht was. Und an dem Reinhaus, was Gemeinde ist, je hebt veel Stress en veel abholen en dat duurt niet veel jaar. Dan zijn we aan dem Reinhaus Masse Männer tevreden. En wat keinem anderen wat helpen, wat in deze wereld leeft. Wens we in ons blijven. En wens we tevreden zijn met de krankheden, met de Schwierigkeiten en met de Schwachheden. En zeggen, wieso zijn we halt? Dat is iemand die dat niet zegt. We hebben allemaal Schwierigkeiten. Maar Gott zijn plan is. Lokale Gemeindes haben, die wassen, die sich in der Stadt mit anderen Töpfen und dann die Welt erreichen. Mit dort, was er verhaftet. Mit dort, was er geplant hat. Und das Reinhaus, wenn wir eine lokale Gemeinde nehmen und das Missionschurch aus Reinhaus nehmen, was fehlt da? Was fehlt da, dass dort wassen kann? Da würde ich sagen, wir doen alles. Dat is fijn. Dan willen daar schulden. Dan willen niemand abhören. Wenn es in das Reinhaus soll dort rauskommen, was Gott hier bietet. Und was Gott verhält. Und wenn du den Beitrag tust, und wenn anschwingen, wenn ab zu neues kommen, wenn es das oder Jan fehlt noch, dann wollen. Und das dort produziert, was Gott hier produzieren will. Nämlich, dass er angefangen hat, und das ist mein.
man wil meest zeggen, du hast hier nichts zu sagen. Ja? Ich habe hier nichts zu sagen. Und Gott nicht sagt, das Jant fehlt. Und dann noch wel het tjetje. Dat de één dame, die weet van mijn huis, ons onleidt. En dat we dat doen, wat hij gepland heeft, om zijn naam te verherrlichen in deze wereld. En dat was du einer zijn. En vele anderen wat nog daartoe komen. Omdat dat passiert, wat hij heeft, nämlich de ganze Welt te wijzen, dat hij Herr is en dat hij zijn gemeente heeft in deze wereld. Hij wil dat allem wijzen, hij wil dat de aanzichtbare wereld wijzen, wat hij daar zijn gemeente deed op de ziel. En dat hij trouw blijft, en dat hij daar schuilt, en dat Jezus Christus wordt wat te laat zijn gemeente bouwen. En zij heeft het am Anfang gezegd, de kracht van de hel worden niet onjaarschrieën, en hij wordt daar schuilen. Weißt du ook? En dan was wat dat wordt. Dan laten ze entscheiden, daar schuilen. En alles aan te zetten wat we hebben, omdat je rein hier voorweg uit zijn, smaak uit zijn, en dat nog zeer veel willen God channeleren. Plus, wens we leven, en waarheid, treuen, en bereid zijn te leren wat allemaal ons te leren veel. Willen bidden. Ja, God danken voor die genade ons aan te nemen en die in je reinhuis. En dat u dat zo gepland hast, ons niet aan te eindigen, sondern ons wasser te laten, zodat nog vele mensen daarvan zijn krijgen. Van dienen zijn, van dienen goven, van dien woordje, van dienen kracht en van dienen leven. Dank die Heer dat hij deel zijn darf, als een goven, als een mens meer, en dienen duizenden die in deze wereld hast. En je hebt die ons als dienen tjena, en ook als deze tjoit kracht, nog vele aan te laten, naar dien rijk, naar dien gemeente. Niet om die in een reinhuis aan te sporen, sondern verder breiden te storten voor de ganze wereld, die dat evangelium zo erin bracht. Dank die dat u in deze gemeente en in ons in deze tijd zoveel bewegen is. Krijgt in die richting. Du scheidst ons eruit, du magst mensen rijden. En er zijn mensen rijden. Dan zeg je wie wel. Danke Herr. Nu steut u ons, iedereen einzeln, dat het niemals verschwindt, sondern bloß nach toenemen, wie riepen, wassen, ons ontwikkelen, en dienen juist, en dienen woord, en ondereinander, en dat alle goven die hier, van verkundigung, van predigen, van onderrichten, van leren, van moedmaken, van bijstonen, van reinigen, en van reinmaken, al die goven die hier zijn, dat wie ieder einzelne zijn goven trouw, die het pad laat, damit u verherrlicht wordt. En dat het evangelium van die gemeente wieder hebt. En dat het niet braucht Spulung geven, niet braucht Stress geven, Zank geven, sondern dat er leven is. Waarheid, demoed, sanftheid en entschiedenheid. Met vollem interesse, met volle vrijheid. Die nood te vallen. En te verbreiden wat u gegeven hast. En Jezus Christus. Amen.